hou heel erg van. Het kan mooi zijn als we dit doen. Er zijn wel jongens van. Nou, jullie moeten ook opschieten als jullie nog daar nu zijn. Ja, misschien dan laat ik toch ook naar de Kikkerstraat. Kan ik even die sleutel bij laten maken? Oh, dan doen we dat. Ga jullie naar de Kikkerstraat? Ja, dan lopen we dan. Vertel, focus en later naar de yes. Ik zat te bedenken of hij zelf wel de effect van haar. Weet jij van wie die foto's zijn? Ja, van mezelf. Oh. Ik ga ze afbouwen. Tof? Ja. Dit zijn de kleine, weet je, die canvaswerken daar in de hal. En boven ook. Ah, super. Ja. Zo'n handout liggen daar, die tafel. Ja. Ik heb ook nog het hele gebouw worden geleid. Het gaat nog helemaal omhoog. Ja. En ik denk, hier passen alleen de kleinere. Ja. En ook nog een behang daarachter, want natuurlijk. Ik ga het heel graag iemand boven is. Maar goed, je moet soms een beetje conventies breken. Ja. Toch, ik vind het toch een mooie plek om tentoon te stellen. Dus ja. Maar boven hangt dus nog meer. Je kan ook meelopen om te zien. Maar ja, wij moeten zo best in. Maar ik vind het gewoon een goede kant. Later ingekleurd of dat je die vraag. Dat is wel een foto, toch? Ja, het is een analoge foto en daar werk ik dan met inkt in. Ah, wow. Dus hier inkt, maar ook organische materialen. Dus ik werk in het fotonegatief. Ja. Dus die foto heb je niet al gemaakt dat je met sluitertijd al beweging gaat. Dus jawel, bij deze wel bijvoorbeeld. Die Orion die daar hangt. Ja, leuk. Daar heb ik dus toevallig bewegingsonscherpte in. Ja. En daar ben ik gewoon nog doorheen gaan werken in het inkt. Super, ja, mooi. Ik geloof zo. Dat wij, toch? Ja, nee, toch? Om de hoek liggen flyers. Oké, okay, dan kun je meenemen. Nou, succes met de muziek. Ja, dat is een mooie achtergrond zo voor jullie. Ja. Neem maar contact op als jullie een achtergrond nodig hebben. Precies, voor iets. Of een cover of zo. Ja, daarom. Ja. Nou, succes. Hoi. Het is de enige die niet is bewerkt. De enige analoge foto die niet is bewerkt. Die Earthship die daar aan de hoek hangt met die doos. Ja, lekker. Decaf en dan met biologische melk. Ja. Ja? Soep, als je iets wil halen voor mij wat blij van wordt, groentesoep. Maakt me niet uit, groentesoep. Als het maar geen linzensoep is, dan eten we thuis bijna iedere dag. Huh? Groentesoep. Dit is circulation. Echoscopie. En ik ben jouw naam kwijt.
Ik ben Diederik. Diederik. Dit is eentje die goedkoper is van mensen om te kopen. Of een shelter. Valley of Unbound Resources. Phenomena. Hier ben ik begonnen met het creëren van een soort visuele illusie, de schaduwpartij, om eerst soort grafische vlakken te creëren waarin de diepte misvormd wordt, om maar even zo te zeggen. En dan probeer ik eigenlijk een soort vierde dimensie te scheppen in het platte vlak. Een spirituele dimensie in het platte vlak. Een metafysische dimensie, laat ik het zo zeggen. Scheveningen 2040. Submission. Op naar de laatste werken. Dat zijn drie Polaroid-foto's die ik erbij heb gedaan om iets van mijn gedachten, een werkproces, te tonen hoe dicht dat bij de alledaagse realiteit staat. Met thema's als transformatie, geboorte, leven, dood. Muren waar je doorheen kan breken, grondstoffen waar je een nieuwe wereld van natuurlijke krachten in kan zien. En het eeuwige ontdekken daarvan. Dit is mijn familie. Zoals je ziet, er zijn drie mensen gefotografeerd en je twee mensen echt ziet. Waar is de derde gebleven? Wie bevindt zich in het hier en nu en wie in een andere wereld? En er is een bouwterrein met een magische opening. Dit was het, lieve mensen. De tentoonstelling Nature Unfolding Within. In de Roos, Amsterdam. Vandaag de allerlaatste dag.